Welkom. Fijn dat je bent ingelogd op het lunchwebinar over je pensioen van LifeSite en de overgang van LifeSite naar Zwitserleven. Voordat we beginnen wil ik onszelf even voorstellen. Mijn naam is Edwin van der Oever, directeur bij Zwitserleven. Naar mijn rechterkant Bart Snijder, sales manager. En aan mijn linkerkant Tamara van Duin, klantmanager. Wij gaan jullie vandaag door deze lunchwebinar heen praten. En wat belangrijker is om aan te geven is als u vragen heeft, we hebben ook diverse collega's klaar zitten via de chat. Dus u kunt ook uw vragen via de chat stellen. Wat we ook gaan doen is een aantal vragen tijdens deze webinar behandelen. Dus we komen ook op een aantal vragen nog verder terug. Naar het programma kijken. Wat gaan we vandaag met jullie behandelen? Onderwerp 1. De overgang van je LifeSite pensioen naar Zwitserleven. Hoe is dat nou precies gelopen en waar staan we nu? Daar gaan we u wat over vertellen. Het tweede onderwerp is inzicht in jouw pensioen. Wat kan je allemaal doen en hoe ziet het eruit? 3 is keuzes. Dus welke keuzes heb je in je pensioen en hoe kan je dat persoonlijk maken? En 4, ook heel belangrijk, we starten nu, maar gedurende de weg gebeuren er natuurlijk belangrijke momenten in je leven. En hoe spelen we daarop in? Nou, als laatste sluiten we af met wat kan je van ons verwachten de komende tijd. Genoeg introductie, we hebben een volle agenda. Dus laten we eens beginnen met onderdeel 1. De overgang van LifeSite naar Zwitserleven. Bart, kan je daar wat meer over vertellen? Yes, uiteraard. Inderdaad even een korte terugblik. Waar komen we vandaan en waar staan we nu? Als we kijken naar de tijdslijnen, dan is ongeveer 1,5 jaar geleden, april 2023, hebben jullie ook meegenomen in alle ontwikkelingen destijds, is LifeSite overgenomen door Zwitserleven. Nou, in december 2023 heeft de zogeheten rebranding plaatsgevonden. Dus dat betekent eigenlijk dat overal waar het logo en de naam LifeSite stond, hebben we dat vervangen voor Zwitserleven. Is het eigenlijk een Zwitserleven product geworden. Maar eigenlijk is alle systemen, portalen en alles wat jullie gewend waren in de oude situatie, is gewoon nog in stand gebleven. En wat we op dit moment, september 2024, en daarom zitten we nu bij elkaar, heeft plaatsgevonden is de overgang van de administratie. Met een aantal wijzigingen die daarbij horen. Allereerst is natuurlijk de administratie, het administratiesysteem overgegaan. Maar daar merken jullie als klant in principe niks van. Wat jullie wel merken is dat er dus een nieuw portaal is. Het Mijn Zwitserleven portaal en de app die beschikbaar is, die zijn gewijzigd. En er zijn ook aanpassingen in de beleggingen gedaan. Er is een overstap gemaakt van de fondsen, de beleggingsfondsen van Zwitserleven zijn het geworden. En ook in je beleggingskeuzes zijn er dingen gewijzigd. Standaard hebben we het dynamisch beleggen, wat de standaardoplossing is. Maar je kunt ook kiezen voor profielbeleggen en vrij beleggen. Nou, en over al deze wijzigingen gaan we later in dit webinar wat meer informatie geven. Over hoe het eruit ziet en waar je keuzes kunt maken en hoe het werkt. Ja, helder Bart, dankjewel. Over dat beleggen dus straks meer. Daar ben ik ook in geïnteresseerd. Dus interessant om daar wat meer over te horen dadelijk. Maar laten we beginnen met het begin. Inzicht in je pensioen. Bart, kan jij wat meer vertellen over hoe werkt nou pensioen in Nederland? En ja, wat is er nou precies geregeld in de pensioenregeling van Zwitserleven? Yes. Ja, want als we het hebben over inzicht in je pensioen, dan is het allereerst van belang dat je goed begrijpt hoe de pensioenregeling werkt en wat er allemaal voor je is geregeld. En daarom starten we eigenlijk met hoe is pensioen in Nederland ook alweer geregeld? AOW en pensioen, hoe zat dat ook alweer? We kennen in Nederland het zogeheten 3-pijlersysteem, waarbij de eerste pijler de AOW is. Wordt geregeld door de overheid. Als je woonachtig bent in Nederland, 50 jaar voor die AOW-datum, bouw je gewoon AOW op en krijg je dat vanuit de overheid uitgekeerd. Nou, bovenop die AOW kun je pensioen opbouwen bij een werkgever. Als je bij een werkgever in dienst bent en die heeft een pensioenregeling voor je, dan kun je pensioen opbouwen in de tweede pijler via je werkgever. En daarnaast kun je in privésfeer in de derde pijler ook nog aanvullend pensioen regelen in de vorm van lijfrente of banksparen. Nou, vandaag hebben we het dus over het tweede pijlerpensioen, het pensioen bij je werkgever via Zwitserleven. En dat is een beschikbare premieregeling.
Nou, beschikbare premieregeling, wat voor onderdelen zitten daar nou in? We hebben eigenlijk 3 elementen die van belang zijn in zo'n beschikbare premieregeling. Dus allereerst het opbouwen van een kapitaal voor je ouderdomspensioen. Voor je oude dag. Dus als je op de pensioendatum komt, dat je gewoon een goede ouderdagsvoorziening hebt. Dat is de eerste. Daarover zo direct nog wat meer. Daarnaast is er een pensioen voor je partner en voor je kinderen in het geval van overlijden. En er zijn, afhankelijk van je werkgever, wat die heeft afgesproken in de pensioenregeling, verzekering in geval van arbeidsongeschiktheid. We gaan dadelijk in Mijn Zwitserleven, gaat Tamara ook nog laten zien waar je dat allemaal kunt vinden, wat er voor jou specifiek geregeld is. En als we even inzoomen op dat ouderdomspensioen, het eerste element, hoe ziet dat er dan uit? Dat heb ik op een volgende plaat inzichtelijk. Visueel, iedere maand wordt er een premie ingelegd. Hij kan naar de volgende slide. Ja, hier zie je visueel hoe dat werkt. Iedere maand wordt er een premie in jouw eigen pensioenkapitaal gestort. En je bouwt dus je eigen pensioenkapitaal op. En daarom noemen we het ook een beschikbare premieregeling. Dus er wordt iedere maand een premie beschikbaar gesteld voor je en die wordt belegd. Uiteindelijk op de pensioendatum heb je een bepaald kapitaal en dat ga je op dat moment omzetten naar een levenslange uitkering. Dus dat is conceptueel hoe die beschikbare premieregeling, die ouderdagsvoorziening, hoe dat werkt. Maar hoe wordt nu die premie bepaald die wordt ingelegd in jouw pensioenkapitaal? Dat kunnen we uitleggen aan de vorm van een rekenvoorbeeld op de volgende pagina. Die premie die bepaald wordt, dat is een percentage van je pensioengrondslag. Ik ga dat uitleggen hoe dat werkt. En dat percentage, dat zie je in dit plaatje terug, dat is leeftijdsafhankelijk. Dat noemen we een beschikbare premiestaffel. Dus afhankelijk van in welke leeftijdscohort je zit, is er een bepaald premiepercentage van toepassing. Nou, dan hebben we hier rechts in beeld een voorbeeld pensioenbouwer, 26 jaar. En als we dan in de staffel, in de grafiek kijken, dan is het percentage van 6,75 van toepassing voor deze persoon. Hoe wordt dan die premie bepaald? Die wordt ingelegd. Dat is van belang dat je niet over je hele salaris pensioen opbouwt. Over het eerste deel van je salaris bouw je geen pensioen op, omdat er al een AOW-uitkering door de overheid is. Dus is er al een sociale zekerheid en dat noemen we de franchise. En dat is eigenlijk de afslag die we doen van je pensioengevend salaris. Dus je hebt een salaris, daar halen we de franchise vanaf en wat resteert is de pensioengrondslag. En dat is dus het deel van je salaris waar je pensioen over opbouwt. Als we vervolgens die pensioengrondslag in dit voorbeeld 50.000 euro min 17.554 euro resteert een pensioengrondslag van 32.455. En we vermenigvuldigen dat met het premiepercentage van 6,75, komen we uit op een premieinleg van 2.191 euro per jaar. En dat wordt in maandelijkse premies ingelegd in jouw eigen pensioenpot. Nou, en ook hier weer, als je op Mijn Zwitserleven kijkt, Tamara gaat dat nog laten zien, kun je zien hoe wordt dit in jouw specifieke geval berekend en welk premiepercentage is er voor jou van toepassing. Dankjewel Bart. Voor mij heel helder. Standaard het overzicht van de 3 pijlers en daarna de regeling bij Zwitserleven. Dat is het dus in grote lijnen. Hoe werkt het, zal ik maar zeggen. Ik kan me heel goed voorstellen dat onze klanten willen weten, maar wat betekent dat nou voor mij? Hoe zien mijn bedragen eruit? Ja, Tamara, volgens mij kan jij dat heel mooi laten zien. Ja, we gaan het portaal Mijn Zwitserleven gaan wij jullie demonstreren vandaag. En om in te loggen in Mijn Zwitserleven ga je naar de website www.zwitserleven.nl en dan zie je in de linkerbovenhoek de optie inloggen staan. Nou, de makkelijkste manier om vervolgens in te loggen is met je DigiD. Nou zijn er ook werknemers of deelnemers die geen DigiD hebben. Ja, ook die kunnen gewoon inloggen. In de OutLifeSite omgeving konden jullie dat doen met een wachtwoord en een met een gebruikersnaam en je wachtwoord. Ja, die optie kan nog steeds, alleen dat kan niet meer met je oude gebruikersnaam en wachtwoord. Maar op Mijn Zwitserleven kan je wel een nieuw wachtwoord en paswoord aanvragen. En dat doe je door daar op die optie te klikken, ik heb geen DigiD. En dan wordt dat allemaal voor je geregeld. Nou ja, we gaan inloggen. En wat zie je dan?
als je inlogt. We komen binnen op de overzichtspagina. En daar wordt eigenlijk meteen antwoord gegeven op die meest gestelde vraag: welk pensioen kan ik verwachten en hoeveel is dat netto per maand? Dat zien we hier in dit eerste blok. We zien hier de pensioenen die u kunt verwachten. We zien het pensioen van Zwitserleven. En daaronder ook die AOW die Bart toen straks al noemde. Wij werken hier met een demo-omgeving. En deze demo-deelnemer is samenwonend. Dus we zien hier ook de AOW van een deelnemer, van werknemer die een partner heeft. Dat resulteert vervolgens in een netto verwacht pensioen wat je vanaf je pensioendatum gaat ontvangen. De allereerste keer dat je inlogt in het portaal wordt je gevraagd om een aantal vragen te beantwoorden. En met je antwoord op die vragen wordt zeg maar dit tweede blok gevuld. En dan hebben we het over de verwachte uitgaven op je pensioendatum. Dus welke bedragen denk jij dat je straks nog moet betalen? Denk bijvoorbeeld aan je hypotheek of je huur of misschien andere verzekeringen. Zetten we dan het verwachte pensioen af tegen je verwachte kosten op je pensioendatum, dan geeft dat een resultaat. Ja. In dit geval is dat een negatief resultaat. Schrik daar niet van, dat hoeft helemaal niet erg te zijn. Want het kan bijvoorbeeld zo zijn dat je naast je huidige pensioen ook nog pensioen hebt opgebouwd bij eerdere werkgevers en andere verzekeraars. Ja. Gaan we daar dieper op in, want ook die kan je hier gewoon in het overzicht meenemen. Gaan we een stukje naar beneden op het portaal. En dan zien we allereerst hier de Zwitserleven polis die wel meegenomen wordt. Ja, bij deze demo-deelnemer is dat 1 polis. Maar het kan heel goed zijn dat jouw werkgever meerdere polissen voor je verzekerd hebt. Of dat je misschien ook nog een pensioenpolis hebt van een eerdere werkgever die wel bij Zwitserleven is verzekerd. Die zul je dan allemaal hier terugvinden. En het totaal van die is het Zwitserleven ouderdomspensioen wat je hier ziet staan. Maar ik zei het al, het kan ook zo zijn dat je pensioen hebt opgebouwd bij andere verzekeraars. Nou, ook die kan je makkelijk aan dit portaal toevoegen. Dat kan middels deze 2 knoppen. Je wordt dan doorgeleid naar de site van mijnpensioenoverzicht.nl, ook wel het pensioenregister genoemd, waar eigenlijk alle verzekeraars van Nederland aangekoppeld zijn. En wat je doet, je downloadt vrij gemakkelijk de opgebouwde pensioenrechten of de verwachte pensioenrechten die je daar verzekerd hebt naar dit portaal, zodat ze ook straks hier in dit overzicht komen te staan. En zetten we het dan af tegen het pensioen wat je nodig hebt, dan geeft dit resultaat misschien al een heel ander plaatje. Ja. Nu hebben we het vooral gehad steeds over het pensioen wat je op leeftijd 68 kunt verwachten. Maar een heleboel van ons willen niet meer werken tot leeftijd 68. En de vraag die we veel horen is dan ook: kan ik mijn pensioen niet in laten gaan op de AOW-datum? En wat betekent dat dan? Ja, ook daar helpen we mee. We zien hier een mooie applicatie, een pensioenplanner. En voor de oplettende kijker, die heeft hem misschien al zien staan, hij staat ook in de menubalk. En in de pensioenplanner heb je de mogelijkheid om middels een schuifje te schuiven naar de gewenste pensioendatum die jij voor ogen hebt. Bijvoorbeeld die AOW-datum. Op het moment dat je dat doet, zul je zien dat er meteen gerekend wordt en dat er een nieuw verwacht pensioen voor je zichtbaar wordt. Zodat je alvast een indicatie kan krijgen van, goh, wat is nou haalbaar? Kan ik inderdaad eerder met pensioen? Nou zijn er ook natuurlijk altijd mensen die langer door willen werken na hun 68ste. Ook dat kan en zo ziet de planner in. Nu hebben we het vooral gehad over het ouderdomspensioen. Maar mensen met een partner zullen ook vooral benieuwd zijn, wat is er nou verzekerd mocht ik komen te overlijden? Daarvoor gaan we naar het tweede tabblad Mijn Pensioen. En dan kunnen we dieper inzoomen op de polis van je werkgever. Gaan we langzaam naar beneden. Dan zien we eerst hier de gegevens die wij van je werkgever hebben doorgekregen. We zien de datum dat je in dienst bent getreden en je pensioendatum. In dit geval is dat de 68-jarige leeftijd, zien we hier staan. En gaan we verder naar beneden, dan zien we dat staatje wat Bart net al zo mooi liet zien. Je salaris, je franchise en je pensioengrondslag. En welke premie resulteert dan die door de werkgever voor jou wordt betaald voor je pensioenpot. Nou kan ik me heel goed voorstellen dat je nieuwsgierig bent van
hoe wordt nou dat pensioengevend salaris in mijn pensioenregeling bepaald? En hoe ziet die staffel eruit? Welk percentage hoort bij mijn leeftijd? Ja, dat kan je terugvinden in je pensioen 123 of je pensioenreglement. Dat zijn textuele documenten en die kan je terugvinden onder het tabblad documenten. Nou, dit tabblad zal ik later in deze presentatie nog op terugkomen. Nou, wat goed is om te weten, heb je een eigen bijdrage die je betaalt aan je pensioenregeling, dan is dat altijd een percentage van dit bedrag wat er genoemd staat, van die beschikbare premie. We zeiden het net al, welke dekkingen zijn er nou nog meer verzekerd? Ja, daarvoor gaan we nog een stukje verder naar beneden. En ik zeg nogmaals, dit is een demo-omgeving. Wil niet zeggen dat alle dekkingen die hier staan ook in jouw pensioenregeling verzekerd worden. Maar welke wel eigenlijk altijd is verzekerd, dat is het partnerpensioen. Die zien we hier ook staan. En we zien daarachter staan, ja, verzekerd. Klikken we hem nou uit, dan kan je hier meteen zien welk bruto jaarbedrag wordt er aan jouw partner uitbetaald op het moment dat je komt te overlijden. Dit partnerpensioen is een levenslang partnerpensioen wat wordt uitbetaald. En hiernaast zien we staan welke premie daar maandelijks voor betaald moet worden. Deze premie komt bovenop die premie die we net al zagen. En deze premie wordt volledig door je werkgever betaald. Een ander mooie feature die ik jullie wil laten zien op dit tabblad Mijn Pensioen, dat zijn het inleg en het resultaat. Is hij even aan het laden en ik zet hem door eigenlijk naar het jaar 2024. Hier kan je altijd een mooi verloop zien van de waardeontwikkeling van je polis. Je ziet de startwaarde aan het begin van het jaar. Je ziet de pensioenpremies die voor je ouderdomspensioen worden ingelegd door je werkgever. En als je hem uitklikt, kan je hem zelfs terugzien in welk bedrag wordt er nou per maand voor jou betaald. Dan zien we uiteindelijk wat dan in het pensioenkapitaal komt. We zien het resultaat van de beleggingen. En hier zien we wat de actuele waarde is die op dit moment in jouw pensioenpolis zit. Nou zijn jullie pensioenaanspraken en waardes overgedragen vanuit LifeSight naar Zwitserleven. Die zullen jullie hier aan het begin van de startwaarde zien staan. Maar zoals misschien jullie al hebben gezien, met pijltjes kan je hier ook teruggaan naar eerdere jaren. Op dit moment kunnen jullie nog geen inzage hebben in de waardeontwikkeling van bijvoorbeeld voorgaande jaren, voor 2024. Wij zijn daar op dit moment hard mee aan het werk, dus we verwachten dat voor het eind van het jaar kunnen jullie ook het waardeverloop van die jaren hier in het portaal terugvinden. Ja. Tot dusver het eerste deel van het portaal. Edwin, terug naar jou. Dankjewel. Ja, het ziet er heel mooi uit. Vooral dat dashboard in het begin, waarin je in één oogopslag kan zien wat er eigenlijk voor jou geregeld is en hoe je ervoor staat. Dat is erg handig. Er zijn ook nog wat vragen binnengekomen via de chat. Daar wil ik er toch 2 even van behandelen. Eerste vraag, Bart, van iemand die vraagt, dit is mooi, mijn Zwitserleven via de website, een portaal, maar is er ook een app beschikbaar? Ja, ik noemde hem al even kort in mijn slides. Hè. We hadden in de oude situatie voor de overstap naar Zwitserleven, hadden we vanuit LifeSight natuurlijk een app beschikbaar via Android en Apple. Als je die app nu opent op je smartphone, dan zul je zien dat die uit de lucht is. Dan krijg je een mededeling dat die niet meer actief is en dat je een nieuwe app moet downloaden. Dus je moet echt naar de App Store of de Google Play Store om een nieuwe app te downloaden. En dat is de Mijn Zwitserleven app. En daar kun je op de gebruikelijke manier gewoon met DigiD of gebruikersnaam en wachtwoord kun je gewoon inloggen. En ja, dat is een volledig vernieuwde app met minimaal gelijkwaardige functionaliteit aan wat jullie gewend waren. Mooi, dus het is gewoon allemaal, dat is ook gewoon geregeld eigenlijk. Ja, fantastisch. Een andere vraag die we krijgen is toch wat verwarring over pensioenleeftijd, 68, AOW-leeftijd. Hier een deelnemer of een klant die zegt, ja, mijn leeftijd is 67, er zit dus verschil in. Hoe werkt dat precies, Bart? Kan je daar nog meer over vertellen? Ja, daar kan ik iets over vertellen. De AOW, dat is echt een gegeven. Je ontvangt het vanuit de overheid. En zoals gezegd is dat een vaste datum.
De AOW-leeftijd is nu 67. En die gaat in de komende jaren stijgen. In 2028 wordt het 67 en 3 maanden. En hij ligt eigenlijk 5 jaar voor dat je de AOW gaat ontvangen, wordt die vastgezet. Dus je weet 5 jaar van tevoren weet je waar je aan toe bent. Na 2029 is het mogelijk dat die AOW-leeftijd nog verder gaat stijgen. Want hij wordt gekoppeld aan de resterende levensverwachting van mensen in Nederland. Dus ja, dat is een gegeven. Hè? Dus je krijgt vanuit de overheid een vast bedrag vanaf een vervast moment, vanaf een vervaste AOW-leeftijd. De pensioenleeftijd is eigenlijk een pensioenrichtleeftijd. Dat is iets wat niet vaststaat, maar wel vanuit de overheid bepaald wordt dat de standaardleeftijd 68 is. Maar ja, daar kun je mee schuiven. Je kunt eerder of later je pensioen in laten gaan. Dus je zou dat kunnen... dus je zou ervoor kunnen kiezen om dat op hetzelfde moment als je AOW te laten ingaan. Okay. En dat geldt voor het pensioen bij Zwitserleven, maar dat geldt ook voor pensioenen die je bij andere pensioenuitvoerders, verzekeraars of pensioenfondsen hebt opgebouwd. Ja, mooi. Nou, hierin kan je keuzes maken en je kan je pensioen daarmee persoonlijk maken. Dat is denk ik een mooi bruggetje naar het volgende blok. Keuzes. Bart. Yes. Vertel daar eens wat meer over. Ja, je hebt inderdaad wat te kiezen, hè? Dat is heel mooi. Binnen de beschikbare premieregelingen, zoals die bij Zwitserleven zijn ondergebracht, heb je verschillende keuzes. En op deze pagina, deze slide, eigenlijk in één overzicht de belangrijkste keuzes. Nou, allereerst de pensioenleeftijd, net al besproken. Je kunt eerder of later je pensioen in laten gaan. En dat kun je ook visualiseren en kijken wat de impact is daarvan op mijn Zwitserleven in de pensioenplanner die Tamara al heeft laten zien. Daarnaast kun je ook aanvullend op wat je werkgever al voor je heeft geregeld in de pensioenregeling, de premie die al standaard wordt ingelegd, bovenop die standaardpremie zelf kiezen om daar extra premies aan toe te voegen voor eigen rekening. Dat noemen we pensioen aanvullen. Ook dat, Tamara gaat dadelijk in de Mijn Zwitserleven omgeving laten zien waar je dat kunt vinden en hoe dat werkt. Dat is dus het aanvullen van je kapitaal, hè, dus extra inleg doen. In veel gevallen zijn er ook vrijwillige dekkingen voor partner en of kinderen. Een veel voorkomende is het nabestaande overbruggingspensioen, wat soms verplicht gewoon al vanuit de werkgever verzekerd is. Dan betaalt de werkgever er ook voor. Maar in sommige gevallen is dat een vrijwillige dekking en dan kun je dat zelf kiezen. En uiteraard beleggingskeuzes. Alvast even een voorschotje op wat ik dadelijk ga vertellen. Er is een standaard en dat noemen we dynamisch beleggen. Maar je kunt dat ook persoonlijker maken door te kiezen voor een persoonlijk beleggersprofiel. Dat noemen we profielbeleggen. Of je kunt echt zelf je fondsen kiezen en dat noemen we vrij beleggen. Maar daarover later in dit webinar nog meer informatie. Nou, er is dus, dankjewel Bart, er is gewoon echt heel veel te kiezen. En je regeling echt heel persoonlijk te maken. Maar ja, de volgende vraag is natuurlijk, oké, we hebben die keuzes, maar hoe gaat dat dan in zijn werk op het portaal, Mijn Zwitserleven? Hoe maak je die keuzes? Nou, gaan we meteen weer terug naar het portaal. Want je kan inderdaad, ja, daar is hij. We beginnen met de vrijwillige dekkingen die Bart al aangaf en dan bijvoorbeeld het nabestaande pensioen. Ja, we zijn nog steeds op het tabblad Mijn Pensioen. En we zien hier aan de linkerkant zien we nabestaande staan. Als we daarop klikken, dan komen we het nabestaande overbruggingspensioen tegen. Ik wil niet zeggen dat u dat ook ziet. Dit is alleen als de werkgever deze optie in uw pensioenregeling, in je pensioenregeling, heeft opengezet. Nou, bij deze demo zien wij dat het niet verzekerd is voor deze deelnemer, maar hij kan het wel mee verzekeren. Dat gaat eenvoudig door de knop om te zetten van ja, verzekeren. We zien hier dan het bruto jaarbedrag wat aan je partner uitbetaald gaat worden. En dat is vanaf het moment dat je komt te overlijden tot de AOW-datum van je partner. Het mooie is, in deze button zien we eigenlijk ook meteen welke premie daar maandelijks voor betaald moet worden. Let wel, vrijwillige dekkingen worden inderdaad altijd aan jou doorbelast. Nou, mocht je hier interesse in hebben, dan kun je hier met controleer en bevestigen, kan je start maken om de wijziging in te sturen naar Zwitserleven. Ik zal straks daar nog wat meer over vertellen. Nou, dan had Bart het ook nog over 2 andere opties, namelijk pensioen aanvullen
en beleggen. En daarvoor gaan we weer terug naar de overzichtspagina. En gaan we daar naar beneden. Dan komen we deze 2 applicaties tegen. En dan beginnen we met pensioen aanvullen. Door anderen ook wel eens genoemd bijsparen. Pensioen aanvullen is niks anders dan vrijwillig, maandelijks of eenmalig een extra bedrag in je pensioenpot te stoppen, wat in die beleggingswaarde wordt toegevoegd. Nou, het mooie van het portaal is dat hij eigenlijk al berekent voor je wat de fiscale ruimte is die jij maandelijks nog mag bijsparen of pensioen aanvullen in je polis. Dus in dit geval die €61. En als we hier op de button klikken, pensioen aanvullen, dan gaan we verder die mogelijkheid in. Dan wordt er allereerst wat uitleg gegeven nog. We zien hier staan wat de premie is die je werkgever al voor je betaalt. We zien wat daar de verwachte pensioenuitkomst van is. Maar we hadden net gezien dat je zelf ook nog een bedrag kon bijsparen. Met dit schuifje kan je dat bedrag inzetten. Nou, ik heb hem nu op €46 per maand gezien. En het mooie is dat je hier aan de rechterkant eigenlijk meteen ziet wat de verwachte uitkomst is van die maandelijkse extra premie. En hoe dat resulteert in een nieuwe bruto maandbedrag wat je straks vanaf je pensioendatum gaat ontvangen. Nou, ik kan me ook voorstellen dat je niet maandelijks een bedrag wil invullen. Maar misschien zeg je wel, joh, ik wil eenmalig een bedrag doen. Dat zien we veel op het moment dat vakantiegeld geboekt wordt. Of als we 13e maand of winstuitkeringen in december hebben. Ja, ook die mogelijkheid is er. Het is die optie hieronder. Eenmalig inleggen. Ook hier kan je een bedrag invullen. En het portaal zal hier weer voor je gaan rekenen. Nou, met de knop controleren krijg je nog een bevestigingsscherm. En vervolgens kan je je wijziging naar ons insturen. Wij verwerken hem op het portaal. En nog belangrijk, op dat moment ontvangt ook je werkgever een bevestiging dat je hier aan deel wil nemen. En zij zullen dan die eenmalige koopsom of die maandelijkse premie gaan verrekenen met je. Als we dan weer teruggaan naar dat overzichtspagina, dan zien we hier ook de button beleggingsvorm. Maar er is nogal wat gewijzigd bij jullie met de beleggingen. En Bart zei het al, daar gaan we eerst even dieper op in. Dus ik zou zeggen, eerst terug naar jullie. Ja, dankjewel Tamara. We kunnen dus via het portaal allerlei keuzes maken. Pensioen aanvullen, dekkingen aan of uitzetten. Dat is natuurlijk mooi, dan kan je het helemaal op smaak maken voor jezelf. De beleggingen is natuurlijk wel een groot ding. Dus voordat we die keuzes laten zien in mijn live-site misschien, of mijn Zwitserleven, is het misschien wel goed om even uit te leggen, Bart, van hoe werkt dat dan, die beleggingen? Daar heb jij wat voor op papier gezet. Ja, als we kijken naar pensioenbeleggen, onderscheiden we eigenlijk 3 fasen. Je start met deelname en je gaat een pensioenkapitaal opbouwen. En dat kapitaal dat wordt belegd. En uiteindelijk ga je richting de pensioendatum, standaard is dat 12 jaar voor de pensioendatum, ga je risico afbouwen. Dat noemen we dan de afbouwfase. En uiteindelijk, vanaf de pensioendatum, fase 3, ga je daadwerkelijk dat pensioen ontvangen. Nou, dat is eventjes 3 fases die we onderscheiden. En als we dat vertalen naar de beleggingen, dan betekent dat eigenlijk op de volgende pagina, dat je als je start met opbouwen, dat je wat meer risicovol kunt beleggen. We beleggen voornamelijk dan in aandelen om een goed rendement te halen. Nou, die rendementen kunnen wat fluctueren, want je neemt ook wat risico. Maar je hebt ook nog een hele lange termijn om dat goed te maken tot aan je pensioendatum. En het is ook van belang dat we op die manier beleggen. Want je hebt ook gewoon een goed rendement nodig over die langere periode om op een betaalbare manier ook een goed pensioen op te bouwen. Maar uiteindelijk is het natuurlijk zo dat je richting de pensioendatum, hoe dichter je bij die pensioendatum komt, je niet meer zoveel risico in je beleggingsmix wil. Dus we gaan automatisch dat risico naarmate je ouder wordt afbouwen. En dat noemen we het lifecycle beleggen. En dat doen we door meer in obligaties te gaan beleggen. En op die manier
bereiden we eigenlijk voor op een meer stabiel en zeker verwacht pensioenuitkering. Dus dat is conceptueel het lifecycle beleggen, zoals we dat noemen. En niet iedereen heeft dezelfde lifecycle. In de standaard oplossing die we hebben, en dat is vergelijkbaar aan de methodiek zoals we die bij LifeSight hadden, bepalen we jouw standaard lifecycle op basis van je inkomen. Afhankelijk van je inkomen kunnen we wat meer of wat minder risico in jouw standaardoplossing toepassen. En dat noemen we dynamisch beleggen. Dat is eigenlijk een variant op wat we in het verleden ook kenden bij LifeSight. Dat gezegd hebbende, het is dus standaard goed geregeld. Je krijgt een persoonlijke beleggingsmix afhankelijk van je salaris en je leeftijd. En naarmate je ouder wordt of een ander salaris krijgt, beweegt dat automatisch mee. Dus er is in principe geen noodzaak voor keuzes. Want het is standaard allemaal goed geregeld. Dus als je geen keuzes wil en kan maken, dan is het op deze manier geregeld. Maar uiteraard zijn er keuzes ten aanzien van beleggen. En daarom, dat zien we inderdaad op dit overzicht. Standaard zit je in het dynamisch beleggen product. En dat is eigenlijk dus beleggen zonder omkijken. Stel dat je wel wil keuzes wil maken, dan kun je kiezen voor profielbeleggen. En dan kun je dus kiezen voor een offensiever of een defensiever profiel. We hebben daar 5 verschillende mogelijkheden. En op Mijn Zwitserleven kun je via de profielbepaler geholpen worden in te kijken naar wat is nou een passend beleggingsprofiel voor mij. Dat is één optie. Een tweede optie is uiteraard om te kiezen voor vrij beleggen. Dan zit je echt zelf aan de knoppen. Bepaal je zelf je fondsen uit de beschikbare beleggingsfondsen die er zijn. Maar daar zit dus niet standaard dat risico afbouwen in. Dus dan ben je wel echt zelf verantwoordelijk voor je beleggingen. Dus dat is eigenlijk in een notendop hoe de beleggingen geregeld zijn. Standaard in dynamisch beleggen en de keuzes voor profiel en vrij beleggen. Ja, nou, een hele hoop informatie Bart, maar voor mij duidelijk hoor. Even samenvatten nog. Als je zelf geen keuzes wil maken, maar het is toch goed geregeld, dan zit je automatisch in het dynamisch beleggen. Wil je zelf wel wat offensiever of wat defensiever beleggen, maar niet zelf de beleggingsmix kiezen, dan profiel beleggen. En wil je zelf volledig aan de knoppen, dan ga je naar vrij beleggen. Exact. Nou, duidelijk. Tamara, we hebben van Bart gehoord een beetje hoe het werkt. Hoe zien we dit dan wel terug in mijn Zwitserleven? Mijn Zwitserleven, Ja. Dan gaan we weer terug naar het portaal, naar mijn Zwitserleven. En dan zien we weer die beleggingstegel. En nou hebben jullie Bart net horen zeggen, dynamisch beleggen. En hier zien jullie nog de term horizon beleggen staan. In jullie portaal, of jullie in mijn Zwitserleven, zien jullie hier uiteraard dynamisch beleggen staan. De default, als je daarvoor hebt gekozen. Naast de verzekeringsvorm zie je ook meteen de actuele waarde die in je polis zit. En die waarde wordt elke dag geüpdate, dus dagelijks actueel. En hieronder zien we de verschillende fondsen waarin dan belegd wordt. Gaan we daar verder op door, dan doen we door bekijk beleggingen. Dan kan je meer informatie daarover terugvinden. We zien hieronder weer de verschillende fondsen waarin voor jou belegd wordt. En wil je nou weten waarin belegt zo'n fonds en hoe doen de rendementen het weet, dan kan je altijd op een fonds klikken, de informatie tot je nemen. Gaan we weer naar boven, want Bart zei het al, van wellicht wil je je beleggersprofiel bepalen of je beleggingsvorm wijzigen. We zien hier de optie beleggingsvorm wijzigen. En klikken we daarop, dan zien we eigenlijk de 3 mogelijkheden die Bart net al benoemde. Ook hier geldt natuurlijk voor jullie dynamisch beleggen in plaats van horizon beleggen. Het profiel beleggen en het vrij beleggen. Nou, wil je nog even de informatie die Bart net heeft gegeven, dan kan je die hier ook rustig terugvinden onder lees meer over onze verschillende beleggingsvormen. Ben je nou nieuwsgierig welk beleggingsprofiel jij hebt, of dat je het misschien wil wijzigen, dan is het makkelijkste om die test te doen. In dit geval toets ik dan in naar beleggers, profiel beleggen en ik zeg ga naar profiel beleggen. En we zien het al staan, dan gaan we het beleggersprofiel bepalen. Op die eerste pagina wordt eigenlijk uitgelegd hoe we dat gaan doen.
En dat doen we hier aan de hand van een aantal vragen die aan je gesteld worden. En op basis van de antwoorden die je geeft, wordt op het eind een voorstel gedaan voor het beleggersprofiel dat het beste bij jou past. Ja, het kan natuurlijk best zo zijn dat dat het profiel is waar je nu ook al als default in zit. Ja, helemaal goed. Weet je dat je goed zit. Maar wellicht komt daar iets anders uit. Bijvoorbeeld dat je meer of minder risico kan nemen. Ja, dan is het goed om te weten dat je daar een wijziging in kan maken. En die kan je dan ook meteen doorsturen. En wij zorgen ervoor dat je profiel wordt aangepast. Dus weer beleggen. Ja, mooi om te zien hoor, Tamara, qua beleggen. Hè. Dus je kan echt doorklikken op de fondsen. Je hebt volledige transparantie over de kosten, over de rendementen, actuele waarden. Ja. En als je zelf aan de knoppen wil zitten, dan kan dat ook. En kan je offensiever, defensiever beleggen. Of zelfs helemaal die eigen fondsen kiezen via mijn Zwitserleven. Er zijn ook nog weer wat vragen binnengekomen die ik even kort met jullie wil behandelen. De vraag over keuzes. Hè? Want we hebben het nu gehad over je kan keuzes maken, maar bij LifeSite konden mensen ook al keuzes maken. En zijn er keuzes gemaakt? Zijn die overgenomen of moeten mensen nu opnieuw keuzes maken? Bart, heb je daar antwoord op? Ja, er zijn natuurlijk wel diverse keuzes. We hebben net al gezien ook dat er best wel wat dingen te kiezen zijn. Als we kijken naar de vrijwillige dekkingen, dus nabestaande overbruggingspensioen bijvoorbeeld, dat heette in het verleden het ANWJ-hiaat. Dat is een vrijwillige dekking en ook voor pensioenaanvullen keuzes. Nou, in de reglementen en in de regelingen is niks gewijzigd en die keuzes die zijn gewoon ook gecontinueerd. Dus mocht je daar een keuze gemaakt hebben in het verleden, nou, dan is dat gewoon nog steeds van toepassing. Als we kijken naar de beleggerskeuzes, daar zijn wat wijzigingen in geweest, dat heb ik net toegelicht. Daar zie je dat de afgelopen zomer daar een uitvraag voor gedaan hebben. Mensen die in het verleden al een keuze gemaakt hadden, die zijn eigenlijk gevraagd wat nu hun voorkeur is om op, zeg maar, nu bij de overgang, bij de transitie, al de juiste beleggingsvormen en de juiste keuzes te maken bij aanvang. Dus eigenlijk zijn dat wel de voornaamste keuzes, denk ik. En dat is dus ofwel het is gecontinueerd, ofwel we hebben een uitvraag gedaan bij de beleggingen wat gewenst is. Oké. Nou, dus bij beleggingskeuzes mensen hebben wel benaderd. Op het moment dat zij al in het verleden keuze hadden gemaakt, hebben ze opnieuw die keuze kunnen maken. En dat staat nu dus ook in mijn Zwitserleven gelijk al goed. Als je in het verleden helemaal geen beleggingskeuzes hebt gemaakt, dan ben je nu gewoon overgezet naar dynamisch beleggen. En dan kan je eventueel zelf nog weer opnieuw daarnaar kijken en keuzes maken. Dat is mooi. En een andere vraag die we hebben gehad, beleggen. Ja, daar komt ook altijd het aspect kosten weer natuurlijk om de hoek. Mensen betalen ook kosten. Hoe werkt dat in de overgang? Ja, als je het hebt over de beleggingskosten, dan wordt er standaard een bepaald percentage, en dat is afhankelijk van wat jouw werkgever in het contract met Zwitserleven heeft afgesproken, wordt er een percentage afgehaald van jouw kapitaal. Dat is een vast percentage en het percentage is niet gewijzigd. Dus in principe zijn gewoon de kosten gelijk gebleven aan de kosten die we bij LifeSite hadden. Het is wel zo dat het net iets anders in de praktijk werkt en ook iets anders inzichtelijk is. En Tamara heeft al duidelijk laten zien hoe je verloop van je kapitaal loopt. Op mijn Zwitserleven zie je netjes wat is je startkapitaal in het jaar, wat is je inleg en wat is dus de kosten, wat zijn de kosten die daar ontrokken zijn. Dus daar zie je heel transparant en duidelijk wat de vermogensbeheerkosten in totaal zijn die we berekenen. Ja, mooi. Dan nog een vraag over pensioen aanvullen die gesteld werd. Je zag in het portaal, of in mijn Zwitserleven, zag je eigenlijk een maximumbedrag staan dat je kon storten. Ja, de vraag die we krijgen is, waarom is er een maximum? Ik wil meer storten. Dat zijn natuurlijk mooie vragen, dat horen we graag. Maar hoe werkt dat? Ja, ook wij zouden daar hogere bedragen willen zien, uiteraard. Nee, het is in Nederland zo dat de overheid heeft een fiscaal maximum ingesteld. Omdat het natuurlijk pensioen gaat af van je bruto loon. En straks krijg je je uitkering, wordt daar inhoudingen over gedaan. Dus er zijn gewoon maximaal aangesteld. En dat heeft de overheid gedaan door maximale staffels. Dat zijn die beschikbare premiestaffels die Barto straks liet zien. Daar heeft de overheid een maximale staffel aangehangen. En meer dan dat mag een werkgever niet toezeggen aan de werknemers. Nou is die staffel op zich best hoog. En niet alle werkgevers nemen die volledige staffel.
en kiezen een staffel voor de werknemers die iets lager is. Ja, het verschil tussen die staffel die de werkgever heeft gekozen en dat fiscale maximum, dat is zeg maar de ruimte die je zelf als werknemer nog hebt om zelf in te leggen, bij te leggen. Dankjewel. Dat, Duidelijk. Ik denk dat we door moeten gaan naar het volgende onderdeel. Wat we eigenlijk tot nu toe hebben gedaan is verteld hoe mensen hun keuzes kunnen maken en het nu kunnen inrichten. Maar ja, goed. Er is nog een tijdje te gaan tot aan je pensioen voor de meeste van ons. Dus er kan gedurende de weg kunnen er dingen gebeuren. Scheiden, huwelijk, allerlei zaken. Wat doen we daarmee? Met die levensgebeurtenissen, die levensmomenten. Hoe begeleiden we klanten daarin? Ja, wat Edwin zegt inderdaad, er kunnen in je leven behoorlijk wat wijzigingen plaatsvinden. Sommige leuk, andere minder leuk. Maar wat mensen zich vaak niet realiseren is dat sommige van die wijzigingen ook wel degelijk invloed zijn op je pensioen. En dat je daar keuzes bij moet maken. Nou, de 4 belangrijkste die zeg maar in jullie levenscategorie gebeuren, heb ik even op een rijtje gezet. En dan beginnen we met van baan veranderen. Want de tijd dat we allemaal bij dezelfde werkgever 40 jaar blijven werken, die is echt wel voorbij. Maar een nieuwe baan betekent ook een nieuwe werkgever, nieuwe pensioenregeling. Ja, en de grootste vraag die dan vaak komt is, moet ik die waarde van mijn vorige werkgever overdragen naar die nieuwe verzekeraar? Bijvoorbeeld bij Zwitserleven, een waardeoverdracht. Kunnen voordelen aan zitten, kunnen nadelen aan zitten. Straks op het portaal laat ik daar meer over zien. Ja, dan hebben we natuurlijk een nieuwe relatie, hartstikke leuk. Trouwen, huwelijk, geregistreerd partnerschap, samenwonen. Ja, het is goed om te weten dat wij zijn gekoppeld aan de gemeentelijke basisadministratie, ook wel basisregistratie personen. Nou, ben je gehuwd of geregistreerd partner, dan krijgen wij automatisch de partnergegevens door en nemen wij die ook op je polis. Voor samenwonenden is het goed om te weten dat we dat niet automatisch doorkrijgen. Dus voor samenwoners bij deze de dringende oproep, geef in het portaal, controleer of jouw samenwonende partner bij ons bekend is en zo niet, vul die gegevens aan. En waarom vraag ik dat? Het is omdat op het moment dat er een partner komt, kan er bijvoorbeeld weer sprake zijn van die vrijwillige keuze dat je een extra nabestaande pensioen kan verzekeren. Nou, daar waar relaties beginnen, eindigen ook sommige relaties. En dan komen we bij het blokje echtscheidingen of eindigen geregistreerd partnerschap. En dit is een situatie die wel degelijk van grote invloed kan zijn op je pensioen. Zo heeft bijvoorbeeld je ex-partner recht op het opgebouwde partnerpensioen, maar ook op een deel van je ouderdomspensioen. Ja, en wil je dat niet, dan zal je daar echt zelf met je ex afspraken over moeten maken en die officieel vast moeten leggen en met ons communiceren. En tot slot hebben we dan het bullet ziekte, want helaas ook dat kan gebeuren. Hè? En dat je dan na 104 weken door het UWV arbeidsongeschikt wordt verklaard. Ja. Veelal word je dan ook door je werkgever uit dienst gemeld. Maar ja, stop je pensioenopbouw dan ook. Nou, meteen de geruststelling, nee, dat gebeurt niet, want in eigenlijk alle pensioenregelingen heeft jullie werkgevers premievrijstelling bij arbeidsongeschiktheid mee verzekerd. En dat betekent, word je door het UWV arbeidsongeschikt verklaard, meer dan 35%, dan is de kans groot, afhankelijk van het percentage wat je arbeidsongeschikt wordt verklaard, dat hier je pensioenopbouw voor dat deel doorloopt en dat wij daar geen premie meer voor in rekening brengen. Ja, ik kan me voorstellen, dit is een heleboel hoop verhaal. Op het portaal kun je daar meer terug over vinden. En ik kan me voorstellen dat je daarna gaat kijken op het moment dat die situatie zich voordoet. Dus laat meteen zien waar je dat terug kan vinden. We zijn weer op de overzichtspagina. En dan gaan we helemaal naar beneden. Dan zien we hier de buttons als uw situatie verandert. Nou, ik klik er één aan, uit elkaar gaan. En waar mijn Zwitserleven je mee helpt, is dat er eigenlijk per situatie nog eens een keer wordt uitgelegd wat het betekent. Of het van invloed is op je pensioen. Of dat jij zelf actie moet ondernemen. Of dat die actie wellicht al automatisch gebeurt. En als je keuzes hebt,
staat er ook altijd toegelicht wat de voor- en nadelen van een keuze zijn. En om het allemaal nog duidelijker te maken, zijn er vaak ook animatiefilmpjes beschikbaar. Dus wijzigt er iets voor jou, kijk dan gerust hier of het van invloed is op je pensioen en of je zelf een actie moet ondernemen. Nou ja. Om te weten of je iets moet wijzigen, is natuurlijk ook belangrijk om te weten wat is er nu al van jou bekend bij ons, die persoonlijke zaken. Ja, dat ga je terugvinden onder het tabblad Mijn Profiel. Dat is een belangrijk tabblad. Op het moment dat we daarop komen, zien we eigenlijk meteen eerste gegevens die voor jou bekend zijn bij ons. Ik zei het toen straks al, we zijn gekoppeld aan die basisregistratie personen. Dus ben je binnen Nederland woonachtig, dan hebben wij altijd je huidige adresgegevens. Ben je niet binnen Nederland woonachtig, dan is het belangrijk dat je ons je adresgegevens doorgeeft, maar zeker ook bij verhuizing dat je die door blijft geven. Dat op het moment dat je straks die pensioendatum bereikt, wij je ook daadwerkelijk kunnen bereiken. Verder naar beneden hier staan twee zeer belangrijke velden. En dat is het mobiele nummer en het e-mailadres. Vul deze alsjeblieft in als dat niet is gebeurd. Want met het e-mailadres zorg je ervoor dat wij je kunnen informeren middels een notificatie op het moment dat er iets verandert in je pensioenpolis. Bijvoorbeeld als er salariswijziging heeft plaatsgevonden. Het mobiele nummer is van groot belang bij het doorgeven van wijzigingen aan Zwitserleven. Op het moment dat je in het portaal bezig bent of dingen aan het uitproberen bent, hoef je nooit bang te zijn dat je per ongeluk iets naar het doorstuurt en naar ons. Want pas op het moment dat je op je mobiele telefoon een code krijgt om te bevestigen, dan stuur je iets naar ons door. Dus daarvoor is het ook van belang, wil je iets doorsturen, zorg dat er een mobiel nummer hier gevuld is. En nog een kleine aanvulling voor het e-mailadres. Alsjeblieft je privé-e-mailadres, zodat we je ook, als je straks eenmaal uit dienst bent, nog steeds kunnen bereiken. Dan zien we hier ook tabblad, partner en kinderen. Ik zei het toen straks al, ben je gehuwd, geregistreerd partnerschap, dan krijgen we je partnergegevens door. Samenwoners niet. Dus ben je samenwonend, controleer dan even hier of je samenwonende partner inderdaad hier geregistreerd staat. Zo niet, dan kan je dat makkelijk hier aanpassen en de wijziging weer aan ons doorsturen. Het laatste wat ik wil laten zien onder het tabblad Mijn Profiel, dat zijn de voorkeuren. Want ik heb het portaal nu volledig in het Nederlands laten zien, maar het portaal Mijn Zwitserleven heeft ook de mogelijkheid om in het Engels getoond te worden. En hierboven zien we die button, die zien we eigenlijk op alle pagina's, kan je die terugvinden. Dus die is makkelijk neer te zetten in het Engels. En hier, mocht je ook de correspondentie van ons in het Engels willen ontvangen, kan je dat ook aangeven. Heb je nu een Engelstalige collega die op dit moment niet is ingelogd, maar wel heel veel interesse heeft in zijn pensioen, attendeer ze er dan op dat zij alles in het Engels kunnen zetten, maar ook de taal van het portaal kunnen aanpassen naar het Engels. Dan heb je de mogelijkheid om te kiezen tussen de wijze waarop je communicatie van ons ontvangt. Default staat die op e-mail. En wij hopen ook dat je net als ons die voorkeur hebt voor die digitale communicatie. Tot slot kan je aangeven of je onze nieuwsbrief wil ontvangen. En met die nieuwsbrief houden we je op de hoogte van belangrijke wijzigingen in het pensioenlandschap van Nederland. Nou, het goed is om te weten dat ongeacht welke wijze van communiceren je nou kiest, per e-mail of met de post, kopieën van alle documenten die je van ons ontvangt, kan je altijd terugvinden in het tabblad Mijn Documenten. Dit is ook de locatie waar je dat pensioenreglement en die pensioen 123 die ik straks al benoemde, terug kan vinden. Nou, het tabblad Mijn Documenten onthoudt geschiedenis, dus ook de documenten die je in het verleden hebt gehad, of die je nog voor een paar jaar weer voor dit jaar wil terugvinden, kan je hier terugvinden en zijn makkelijk te downloaden. Dus die grote stapels die we allemaal in onze kast hebben met al die oude pensioenoverzichten, die kunnen eruit. En hier alles mooi in één overzicht. En dat is
het laatste deel van het portaal, Ja. Edwin. Nou, mooi. Ja, je eindigt inderdaad met het digitale archief, hè, of mijn documenten. Daar is ook een vraag over binnengekomen. Namelijk klanten die de afgelopen jaren al correspondentie hebben gehad vanuit LiveSite en die documenten in hun oude portaal konden teruglezen. Wat gebeurt ermee? Bart? Die klopt inderdaad. Hè? Dus we hadden in de oude situatie, het oude mijn livesite destijds en het oude portaal hiervoor, ook al een dossier in mijn documenten. Dat wordt allemaal overgezet. Daar gaan we volgende week mee starten. En dat duurt naar verwachting tot medio oktober. En dan staan ook dus alle historische documenten uit het verleden staan ook gewoon netjes in je huidige omgeving beschikbaar in mijn documenten. Eén element daarbij nog wel wat ik eventjes wil benoemen. Tamara noemde het pensioen 123 wat beschikbaar is. Ook dat is iets waar we nu druk mee bezig zijn om die ook allemaal beschikbaar te stellen. Dus die zul je nog niet terugzien in mijn Zwitserleven, maar dat komt er ook aan. Ja, dat is mooi om te horen. Dus eigenlijk, wat we al eerder ook bespraken, je oude keuzes worden overgenomen, je documenten worden overgenomen, je rendementen ook uit het verleden worden nog dadelijk zichtbaar. Dus eigenlijk, ook al ben je overgestapt van de ene naar de andere uitvoerder, blijft gewoon netjes de historie blijft behouden. Ik denk dat het een mooie boodschap is. Een andere vraag die we nog binnen hebben gekregen ging over je potjes overdragen van een andere pensioenuitvoerder naar Zwitserleven, omdat je daar ook nog bij stilstond, Tamara. Iemand die vraagt, ik ben 5 jaar geleden in dienst gekomen. Kan ik dan nog steeds eventueel mijn potjes overdragen naar Zwitserleven? Ja, goede vraag. Ja, dat kan. Middels een waardeoverdracht. Het is in Nederland zo, waardeoverdracht is een wettelijk recht. En vanaf 2015 kan je eigenlijk, iedereen die na 2015 in dienst is getreden bij de huidige werkgever, heeft nog steeds de mogelijkheid om die pensioenen van die vorige werkgevers over te dragen naar Zwitserleven. Die waardeoverdracht kan je ook aanvragen op het portaal. En misschien wel goed om te zeggen, wees niet bang op het moment dat je hem aanvraagt, dat je er ook meteen aan vastzit. Op het moment dat je hem aanvraagt, gaan we het proces opstarten. En je ontvangt ten alle tijden een offerte van ons. En dan pas maak je die definitieve keuze van wil je het wel of niet overdragen. Dankjewel, Tamara. Ja. Over dat vastzitten, daar kregen we ook nog een vraag over, maar dan met betrekking tot pensioen aanvullen. Iemand die vraagt, als ik nou start met pensioen aanvullen, zit ik er dan ook aan vast voor een bepaalde periode? Net als het aanvragen van je waardeoverdracht. Volgens mij hebben we daar wel goed nieuws, Bart, maar ik vraag het toch even aan jou als expert. Ja, dat is inderdaad flexibel. Hè? Dus je kunt, Tamara heeft heel netjes laten zien hoe je in mijn Zwitserleven kunt kiezen voor pensioen aanvullen. En het is eigenlijk altijd zo dat als jij op een bepaald moment die keuze maakt, dat per de eerste van de volgende maand geëffectueerd wordt. Dus dat betekent, stel je logt vandaag in op mijn Zwitserleven en je maakt een keuze voor pensioen aanvullen, dan gaat dat vanaf 1 oktober, vanaf oktober gaat dat dan lopen. En je kunt dat eigenlijk ieder moment weer uitzetten of aanpassen, verhogen, verlagen. Dus daar zit je niet aan vast. Dat kun je eigenlijk zo vaak aanpassen als je wilt. Mooi. Dus flexibiliteit ook op dat vlak. Ik denk dat we, als ik ook naar de klok kijk, dat we bijna aan het einde zijn van het webinar. Wat kan je nog van ons verwachten na dit webinar? Even kijken hoor. Nou, in eerste instantie uiteraard, als je vragen hebt, hebben wij een speciale stuk op de website, maar ook op Mijn Zwitserleven. En dat gaat over contact opnemen. Daar kan je gewoon via de service en contact menu kan je altijd contact met ons opnemen. Daar staat ook hoe je met ons contact kan opnemen. En daarmee kan je dus eigenlijk altijd je vragen aan ons stellen. Dat is denk ik dus belangrijk om aan te geven. Het tweede punt is dat wij jullie na deze lunchwebinar nog een mail gaan sturen. Met eigenlijk een soort van samenvatting en ook nog een filmpje die uitleg geeft over, hoog over van wat we vandaag allemaal met elkaar hebben besproken. En wat tips. Wat ook gebeurt is dat we deze lunchwebinar hebben opgenomen. Dus je kan hem altijd terugkijken. En we zullen dus ook de link hoe je hem kan terugkijken, zullen wij ook naar jullie nasturen. En als laatste wil ik iedereen vragen om de QR-code
in deze presentatie te scannen. En ons van feedback te voorzien. Hoe hebben jullie deze webinar eigenlijk ervaren? Wat ging goed? Waar kunnen we verbeteren? Zodat wij ook de volgende keer het hopelijk nog een stukje beter kunnen doen dan vandaag. Ik wil jullie allemaal bedanken voor de moeite om aanwezig te zijn bij deze lunchwebinar. Ik wil jullie bedanken voor jullie aandacht. Wijs vooral collega's die nog niet hebben ingelogd op de mogelijkheid om de webinar terug te kijken. En nogmaals bedankt voor jullie aanwezigheid. Ik denk dat we klaar zijn. Yes. Bart, dankjewel. Goed gedaan. Tamara, bedankt. Ja. En tot de volgende webinar. Fijne dag nog. Fijne dag.